laatste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Op het Franse deel van Sint Maarten is gisteren een 38-jarige Franse toeriste omgekomen na een aanval door een haai. De vrouw was aan het zwemmen bij Orient Bay, een populair strand op het eiland. Volgens lokale media viel de haai aan op zo'n 150 meter voor de kust en beet hij het been van de vrouw af. De ambulancediensten rukten uit, maar de vrouw kon niet worden gered. Het is volgens de lokale overheid voor het eerst in de recente geschiedenis van het eiland dat een haaienaanval een leven eist. Op alle stranden op het Franse stuk van Sint Maarten geldt vanwege de aanval 48 uur lang een zwem- en watersportverbod. Curaçao is gisteren voor de tweede keer deze week getroffen door een complete stroomuitval. Maandag was er tussen 9 uur 's ochtends en 5 uur 's middags op de meeste plekken geen stroom. Gistermiddag viel de stroom uit rond 3 uur 's middags. Aan het begin van de avond kwam het op de meeste plekken wel weer terug. De stroom viel uit als gevolg van een storing in de zogenaamde CRU-plant op het Isla-terrein. CRU staat voor Curaçao Refinery Utilities en is ook bekend als de BO-centrale. Volgens Aqualecta-directeur Derek Jonas heeft de storing veel overeenkomsten met de storing van november vorig jaar. Op Curaçao geldt voor de komende 90 dagen een noodtoestand. Minister-president Eugène Ruggenaat deelde dat gisteren mee aan de bevolking. Zoals bekend nam het parlement van Curaçao vorige week een omstreden noodwet aan en daarmee is het voor Curaçao mogelijk geworden om een noodtoestand uit te roepen. Hierdoor hebben de autoriteiten meer mogelijkheden om mensen te houden aan de maatregelen. Zo kunnen onder meer boetes worden uitgedeeld aan mensen die zich niet houden aan de coronamaatregelen die zijn ingesteld om verdere verspreiding van het virus te voorkomen. De maatregelen die sinds het begin van de maand december zijn ingevoerd blijven gewoon gelden. Epidemioloog Izzy Gerstenbloed vertelde gisteren dat er bijna dagelijks overleg is met Nederland over de ontwikkelingen van de coronapandemie. Er is contact met het RIVM en 1 keer per week praten vertegenwoordigers van alle eilanden van het Koninkrijk samen met Nederland over de ontwikkelingen. Gerstenbloed zei gisteren dat hij niet verbaasd is dat Nederland is overgegaan naar een code oranje. Het zat eraan te komen, aldus de epidemioloog. Hij hoopt wel dat zo snel mogelijk weer een code geel kan worden afgegeven. How does D-Point work? Charging your car is like charging your phone. At home, just plug the D-Point cable into your car and start charging. At work or at public parking spaces with green areas, plug in the D-Point cable. Swipe your D-Point token, and you're all set and done. For more information, please visit dpoint.net. Charging instructions can be found on every D-Point. De vicepresident van Sandals Resort International, Adam Stewart, belooft vandaag in de extra grote investeringen. Sandals Resort is de nieuwe eigenaar van Santa Barbara Resort en volgens Stewart gaat er met de overname alleen al in het eerste jaar 40 miljoen Amerikaanse dollar worden geïnvesteerd. De vicepresident zegt dat de investering werk gaat opleveren voor meer dan 1200 mensen. Het gaat volgens hem om 800 werknemers in het resort en zo'n 400 ondernemers en vaklui die hierdoor ook werk zullen krijgen. De Sint Maartense luchtvaartmaatschappij Winair gaat weer vliegen tussen Sint Maarten en Curaçao naar Aruba. Vanaf 21 december gaan de vluchten van start. Steve Sloop, de stationmanager van Winair, zegt dat er 3 keer per week tussen de eilanden zal worden gevlogen. De vluchten zullen worden uitgevoerd in samenwerking met Air Antilles. Dat is een op Guadeloupe gevestigde maatschappij die op de route een ATR-toestel inzet met 44 stoelen. Het Hof heeft gisteren bepaald dat Eric Garcia voorlopig in thuisarrest mag blijven. Garcia is veroordeeld tot 5 jaar gevangenisstraf, maar zit al vele maanden thuis vanwege zijn gezondheid.
Het Openbaar Ministerie vindt dat Garcia gezond genoeg is om terug te gaan naar de gevangenis, maar daar is het Hof het niet mee eens. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.